klaar? Oké. Alright, dan wordt de challenge door die Eldrick Boekhoudt. Maar zien we worden muha. Gewoon voelen en voelen te maken. Dat zijn nog best nog over die Eldrick is eigenlijk niet challenge van. Glendeline kommer tillbaka muha from head to toe för att alla kan ändå då finns det kunde fram på make sure go in och complete the challenge. Glendeline, är du klar? Let's go. Let's go. 3, 2, 1. Indroh! Bom dia, Fulafel! Oké, maar worden challenge door die Eldrick Boekhoudt, not speeds. Pa wordo se tira curva ding lama of den pool, ku full panja besti, of wordo muha. Hier sag ich da challenge Eldrick. Waar is een die met de bio?